koninkpaarden, hier te zien in de Gelderse Poort en de Oostvaardersplassen, komen oorspronkelijk uit Polen en Wit-Rusland. De naam konik betekent klein paard. Ze hebben lichtbruine vacht. Het zijn geharde, robuuste paarden die in moerassen en waterrijke gebieden kunnen leven zonder last van hoefrot te krijgen. Het paard zou een afstammeling van de uitgestorven wilde tarpan zijn. Hier zijn echter geen harde bewijzen voor. Uit DNA-onderzoek blijkt dat hij verwant is aan gedomesticeerde paardenrassen. Boeren zouden de laatste tarpans hebben gevangen en met de werkpaarden hebben gekruist. Hieruit zou de konik zijn ontstaan. Ze werden tot de 19e eeuw gebruikt in de landbouw, maar meer geschikte paarden namen het werk over. Hierdoor kwam het ras in gevaar. Pas na de Tweede Wereldoorlog werd er een reservaat voor deze paarden opgezet en kwamen er fokkerijen, waaronder die in Nederland een van de belangrijkste zijn, om het ras te behouden. Er zijn nu kleine groepen koninkpaarden in reservaten in Frankrijk, Engeland, Duitsland en Nederland.